Manito may bawat yung video may bawat video nga sa fila kaway. Ito may bawat yung manito may manito. Ik ga die beste business van discussen. Zij wat zo uit van jou, zal ik vangen in nachen? Manito may manito. Owens. Ik gauw, ik ga drop. Luda, ik ga drop, Owens. Luda, ga drop. Wat? Rip zij ding man, rip hij ding man, rip het. Zal hij ding nou perform? Come on in this year, bro. Ik ga niet best, is luks van discussion. Zij wat zo uitbiedt van jou gaat ik vangen in nachen. Ik zit wat dingen naar datsen. Daar staan mijn pam om mijn trein en Lexus wie achter mijn nieuwe bis Lexus harassen. Luda rip allemaal vrek trofies wat staan in zijn kassen. En niemand kan staan aan mijn patten. Schutten op koepen, die boetes net guns en drugs. Mijn tani zei van mij je get het. Zij het gezien wat ik gemaakt het. Toen ik begin rip het in dollars gestikt het. Ik had zieke maak as een van mij los dat zij regret het. Nou jelle weet ik zeg een moza. Wees weer een beet bis al mijn soda. Op mijn zoet is het drip en la costa. Zij willen zoete wees pussy bis los man. Nooit gaan ik vallen niggas dangan en ga fout na. Allemaal witte killen tas ik step op je sauna. Spanning weer al 38 alles is een kroon. Abis kan mij niet breken want ze weet dat ik ze soul. Slaat ik op voor een drop body no no. Ja kan nou ik zie ze net als Luda op een poster. Allemaal van mijn Luda waar de fokkers die flow. Ik laat al die rippers soak van die gun smoke no.